5 ronden staan er nog op het rondebord. Betekent dat we deze passage niks hebben te vergeven. Bij terugkeer wel gaan we ons opmaken voor de eerste intermediate sprint by return. Bij terugkeer dus, dan gaan we pas sprinten. Nu zijn er nog 5 ronden te rijden. Vooraan dus alles weer samengekomen. Een groep van zo'n 67 renners zitten er nog in de race op dit moment. We hebben dus nog een 5-tal ronden te rijden hier bij de passage. Langs de tunnels van onder andere Chapeau Catering van CSU, maar ook van Ridley Bikes. Uiteraard ook namens Sports and Talent Park Waterslei. Stay, Grow and Play. Dat is het motto waar we mee bezig zijn. Ook deze challenge voor de junior mannen. We hebben dus bij de doorkomst zometeen nog 5 ronden te rijden. Vijf ronden om te doen we uiteraard met de fijne ondersteuning ook van CSU, maar ook met MH Roadstyling, onbegrensd in reclame. 5 ronden nog te doen, wederom krijgen we 2 man in de aanval. 5 more laps of racing te doen. We hebben nog 5 ronden te rijden met de eerste 2 mannen die hier komen passeren. Met onder andere Jacob Major erbij en ook Stijn Vlieland. Herstelde moet zijn William Jake Boldy en Leander de Gent. Dat waren de 2 mannen die hier passeerden. Hier in peloton onder aanvoering van Massimo Salvoldini. Met nog 5 ronden te rijden. Encore zijn tour. 5 more laps of racing to do. Giri, 5 ronden zijn er nog te rijden. 5 more laps of racing to do voor de junior men. 5 ronden nog. Bij terugkeer hebben we pas de eerste sprint om de puntjes en de seconden. Dat doen we bij terugkeer hier op de meet. 5 ronden zijn er nog te rijden. 5 more laps to do. Vijf ronden nog te doen hier bij de doorkomst met de teambaas die probeert weer de aankomst te gaan staan. De staat van het peloton. Vrij groot groep dus inmiddels hier alweer gepasseerd van zo'n 68 man. Het zijn Leander de Gent dus namens Cannibal Bahrein Victorious. In gezelschap daarvan William Jake Boldy namens Straight Sharp Roman Racing Team. Dat zijn de mannen die de voorsprong hebben. Deze 2 jongens die doorkomen zitten op 1 minuut 50 achter de mannen van het peloton. 1,50 afstand komt Brent Jongenelen namens Theo Middelkamp en zijn gezelschap Vitus Dalving. Twee mannen zouden er hier nog moeten passeren. Zijn aan de klim begonnen. Melkons, de bezemwagen die daarbij zit. Maar de afstand is inmiddels dermate opgelopen dat we dat voor deze mannen zometeen niet meer kunnen gaan beveiligen. Dat betekent nog altijd dat ze hier uit de wedstrijd gaan halen. De twee mannen dus nu op weg richting de finish zijn. Dus het zometeen helaas afscheid nemen van deze derde en afsluitende etappe.
Een van die mannen is onder andere Ryan Klander, de man op nummer 25 rijdt in de formatie van Userek Cycling Team. Deze bij de mannen dus is het einde wedstrijd hier bij finishlijn. De achterstand te ver opgelopen, jongens. Is het niet meer te beveiligen derhalve gaan we jullie hieruit de wedstrijd halen. End of the race, you're too far behind the first riders. So end of the race for these two riders. En dan gaan we aan Florian Dont, de man uit de tweede rook van inderdaad.